Assen te wachten. Toen papi thuis kwam, toen zei die dat is dat. Ik kan geen pap meer zeggen, maar ik heb het weer gehad. Nou bij de kachel, kind is toch naar bed. Schoenen uit, poortje los, maar ik zei, je bent de klos. Zomaar niks doen, haha, dat dacht je net. Naar huis gebracht, schoenen in zijn hand en bonzen in zijn hoofd. Dat ik sliep, had hij gedacht, maar ik zei, wat loop je zacht? Ben nog wakker, je hebt me iets beloofd. Eerst een verhaaltje. Die je kende door elkaar. Zeven roodkapjes en een boze vee. Hij zei, doe, straks kom moe. Ga nou naar je bedje toe. Maar